Joert in het Oereljournaal ging ik op paard met theaterdocent Gooitsen Eenling en komen we in eerste sferen op Aast. Daar heb je het al! Vliegtuigen! Een hele horde! Mijn oren doen pijn! Kom nou naar binnen! Mijn oren doen pijn! De voorstelling Gewapend Beton is een typische oerelproductie op locatie. Clemens Petijn en Het Goede Gezelschap brengen in het decor van bunkers absurdistisch muziektheater. Een wrange combinatie van oorlogsverliezen en consumptietoerisme. Wij binnen Taskoger op initiatief van Gooitsen Eenling, theatermaker en toneeldocent onder de Friese Poort in Ljouwert. Hij komt al 9 jaar met zijn studenten op Oerol. Uw studenten die ben je vrijwilliger van 4 dagen. Wij zijn de groep die het langste alternatief was kwam. Ja. En die ben vrijwilliger. Dus wat door die knipperkaartjes, die door terreindiensten op de Westerkijn, werd ze de peuken oprapen, de glazen ophellen. Ze doen echt van alles. En dat doen ze in het rand van een opleiding? Dat doen ze in het rand van een opleiding. Nou ja, het is een soort stage. Voor jongeren is het best wel duur om naar volle vaststellingen te gaan. En als vrijwilliger bist, kerst dus heel veel maaitje van Zand Festival en ondertussen kerst ik voorstellingen zien. Dan komen we erachter dat de jongeren tussen de 13 en de 20 alleen nog achter de schermen van Oerol aanwezig binnen. En net als publiek. Ik denk dat Oerol wel wat meer werk maakt om jongeren warm te krijgen van het festival. Ja? Oerol maakt wel wat meer PR van jongeren, vind ik. Hoe kun je hier nou meer jongeren heen krijgen? Ja, ik denk, we moeten echt heel goed informeren. Misschien is het leuk als jongeren naar die orenjongeren gaan en erover vertellen van dit hebben we zien, dat hebben we zien. En wat ik zeg is, er is echt heel veel muziek. Het is net alleen nog theater, maar bijvoorbeeld op het Grienestrand of Westerkijn. Of de ik leuke kroegjes hier, straattheater. Er is gewoon van alles te doen. En ik denk dat die jongeren denken van het is alleen maar theater, maar dat vinden we niks om. Zij weten net goed wat hier gebeurt. Ja, ik denk het al wel. Want er is echt genoeg voor jongeren, echt. Ja. Hey Gooitsen, nou best ik theatermaker. Ja. Heeft hier zo'n festival wat als theatermaker? Tuurlijk. Ja? Het is een inspiratiebron. En vooral wat hier heel erg werkt is van de totale sfeer van een voorstelling. Dus de locatie werkt natuurlijk mooi, maar ik geloen en dingen die onverwacht gebeuren. En ik vind het dan prachtig om te zien van hoe een hele omgeving of hoe een hele voorstelling bepaald wordt door bepaalde factoren. Hier is dan de waarde, de wien, de vogels of zo. Dat vind ik altijd wel mooi. Dan krijg je net van die geleerde voorstelling. Ik hou net van die geleerde voorstelling die heel strak binnen. Ja. Dus maar voor mij wel wat rommelig of wat goud is weer. En daarom wil Gooitsen eens meenemen naar de vaststelling van Clemens Petijn als voorbeeld van zijn roege diamant in de duin van Vermeeren. Wij gaan naar de bunkers. De Peking Opera is heel wat oors. Ja, het is het Peking Opera Gezelschap uit Peking, de hoofdstad van China. Ja.
En dus een van de beste gezelschappen van China. Dat bestaat uit 3 groepen. En dat is een van die 3 groepen. Er zijn 4 hoofdrollen. En je wordt opgeleid in 1 hoofdrol. Al van jongs af aan? Van jongs af aan. En daar blijf je in. Je wisselt niet van door. Net als een sopraan nooit tenorenrollen gaat doen. Tegenwoordig is er een soort revival. Dus gewone middelbare scholen hebben ook de muzieklessen, hebben meer Peking opera les. Ja, wat opvalt dat er niet heel erg veel wordt gezongen. Is dat gebruikelijk of is dat... Voor Peking Opera is meestal veel zingen. Ze hebben nu een aantal fragmenten gekozen waarin meer actie is, waar minder gezongen wordt. Toneeldocent Eenling denkt dat krijgt de voorstelling Gewapend Beton de jongeren wennen oerel krijgen kan. Een absurd verhaal over een gezin dat een verbouwde bunker als vakantiehuis keert en dan confronteerd wordt met spoken uit het verliezen. Het publiek maakt eerst met marsmuziek op de koptelefoon terug de loopgraven naar de bühne rennen. Thuis. Onze veilige thuishaven. Hoppa. Auf der Heide blüht ein kleines Blümelein. Und das heißt... Erika! Je vond het al een prachtige voorstelling, ik. Ja. Maar is het nou een voorstelling dat die jongeren naar tak kennen, daar willen? Ja. Ja? Het kan wel. Het kan wel. Ja. Maar vinden ze dit mooi? Zullen ze dit mooi vinden? Ja, dat verschilt toch echt van persoon tot persoon. Maar ja, ik denk dat zeker heel veel jongeren dit mooi vinden. Ja. Oké. Leuk. Ja, er zit actie in, er zit humor in, het is heel fysiek, veel mimiek. Ja. Oké, nou, zegt het voor het succes. Hè? Nou, dat komt wel valkoord, denk ik. Ja. Hey, bedankt en nog een hele goede oorlog. Ja, Hetzelfde. Oké. Ik ben hier, dus kies wel zonder mij. Hoi. Hoi. Morgen een extra lang oorlogsjournaal met een greep uit wat wij deze week al zien en beleefd hebben.